Mariniersherdenking in Sittard kan na twee rustige coronajaren weer groots gevierd worden. Ondanks de aanwezigheid van de gouverneur van Limburg en de lokale burgemeester van Sittard staan naast de mariniers de leerlingen van basisschool Leijenbroek Centraal. De basisschool heeft het mariniersmoment geadopteerd en daardoor krijgen de leerlingen een centrale rol in de ceremonie. Ik leg een krans aan de voeten van die onbekende marinier, omdat ik hem wil herdenken van zijn goede daden hier. Ze hadden opdracht te vechten voor de bevrijding van ons land, niet om te weten dat hier een toekomst stond. Zij vochten voor ons allen, soms wel tegen hun wil. Daarom leg ik voor hen die krans en ben 1 minuut stil. Ze hebben hun leven voor een ander gegeven, terwijl ze die van zichzelf misschien wel moesten opgeven. Zij tonen grote moed en dat is echt verschrikkelijk goed. We houden ze in ons hart en worden goed herdacht. Het leven was voor hen erg naar, maar door hun moed is dat van ons nog lang niet klaar. Het Mariniersmonument in Sittard is het enige mariniersmonument in Nederland buiten de stad Rotterdam, de geboortestad van de mariniers. En wat vinden de mariniers van het feit dat jullie dit doen? Die waarderen het enorm. Ja, die zijn heel blij. Zij zien de jeugd meedoen in dit stuk, in het herdenken. Ja, staan met een grote lach, bedanken je. Ze waarderen het enorm. En de kinderen? Ik denk dat de kinderen een indrukwekkende dag hebben gehad. Absoluut, lang, koud vandaag. Maar ik denk dat ze wel iets mee hebben gemaakt wat ze bij blijft voor de rest van hun leven. Ja. Ja, ze hadden een hele mooie rol vandaag. Ja. Wilt u een woord richten aan de studenten? Nou, ik vind het fijn dat zij zich daarvoor beschikking hebben gesteld. En dat ze dat dus ook onderhouden allemaal. En dat ze na de hand ook met de bloemlegging daarbij assisteren. Want het is toch wat iets waar... je moet toch mensen hebben die het een beetje in de gaten houden. Hè? Bedankt dat ik hier vrij kan leven. Bedankt dat jullie hebben gevochten voor ons. Ik bedank alle mariniers voor alle inzet en steun, zodat wij hier vrij kunnen staan. Heel erg bedankt dat ik hier in vrede en vrijheid mocht staan. Dank jullie wel dat jullie hebben gevochten voor onze vrijheid en voor mijn vrijheid natuurlijk. Dank je wel.